El reino está en Europa y otro pida está en Caribe. Pese a Mr. por mira una asociación entre Reino y el 17 Cumbre de las Américas, que semana pasada tuvo lugar en Panamá. Una delegación de Reino estaba presente encabezada por el ministro Mike Eyman y Mark Rutte. El último aquí también que está buscando forma para ganar más placa para Reino, un escenario en estaba de emisión comercial marítimo que tuvo lugar. Hecho está que el primer mandatario holandés reconoce el rol que el Reino está para Sur y Centroamérica a través de isla de Reino holandés, isla de manera Aruba. O presidente de Panamá invita al primer ministro holandés Mark Rutte para asistir a la cumbre de Ciudad de las Américas. Pero Kiko, un primer ministro europeo, está así in het contexto aquí. Het Koninkrijk ligt maar voor een klein stukje in Europa en 3 van die 4 landen liggen hier in deze regio. Dus het ligt ook voor de hand dat we hier zijn. Dus ik heb meteen die uitnodiging aangenomen. En uw tweede vraag, hoe is het gegaan? Het is heel goed gegaan. Want wat je ziet is dat we de eerste 1,5 dag, Mike Eyman, de minister-president van Aruba en ikzelf, heel veel gesprekken hebben gehad met leiders uit de regio. Además de conversación sobre desarrollo político y relación económico entre el país y la región, el primer mandatario holandés y su homólogo tienen un propósito particular. Zijn Mike Eyman en ik hier echt op pad om geld te verdienen voor het Koninkrijk. Om te zorgen voor meer banen op Aruba, Curaçao, Sint Maarten, maar ook in Nederland. We zijn hier met 30 bedrijven uit de maritieme sector, die onder leiding van Mike Eyman deelnemen aan een grote maritieme beurs hier in Panama. Maar vervolgens ook verder nog in de regio op pad gaan. Om uit te venten dat het Koninkrijk heel goed is in aanpak van waterproblemen, infrastructuur, maar ook het bouwen van een eiland als waar we hier staan. We staan letterlijk op een eiland. Agora Mark Rutte está parte de ting e percepção correcto de com isla na maneira Aruba como parte de Reino por servir Holanda e traduzir em oportunidade comercial para Reino. Extra bijzonder omdat je merkt dat Panama en Nederland en Aruba en Curaçao cultureel heel vergelijkbaar zijn. We zijn direct, we zijn gericht op zaken doen, we zijn gericht op kansen pakken. We praten er niet lang omheen en dat geeft ook weer extra kansen voor de komende tijd. Dus dat is wat we hier doen. De politieke banden aanhalen, de economische banden aanhalen. En de komende dagen onder leiding van Mike Eyman ook echt ervoor zorgen dat er banen bij gaan komen op Aruba, Curaçao, Sint Maarten en ook in Nederland. Want uiteindelijk is dat waar we het allemaal voor doen. Holanda tiene un papel protagónico en Sur y Centroamérica, y particularmente como ingeniero en la solución para asuntos y problemas que tienen que ver con agua, no por olvidar la contribución en el propio canal de Panamá. Omdat zij echt, merk ik, business focused zijn. Ze willen ook echt kijken van hoe kunnen bedrijven uit het Koninkrijk helpen om hun problemen te tackelen. En dat levert natuurlijk weer banen op en werkgelegenheid op. Maar ook de havens waren erbij, van Aruba, van Curaçao, Sint Maarten, om te praten over de vraag hoe kun je verder samenwerken. Want als die schepen door het kanaal varen, dan moeten die producten verder verspreid gaan worden. Bij het verder verspreiden van die producten kunnen natuurlijk de havens van de Caribische eilanden van Nederland en Aruba, Curaçao, Sint Maarten kunnen een bijdrage leveren. Dus het Koninkrijk heeft er echt iets toe te voegen. Giovanni Muller, Noticia Noche.